heb ooit in een dichtgroep gezeten, De Bloeiende Bloem. Helaas is hij ter ziele, de dichtgroep dus, niet de mensen. Omdat de voorzitter, zou ik maar zeggen, Jozef Klein, ging verhuizen naar Krommenie, dus dat was jammer. Het was geen grote dichtgroep, maar wel heel gezellig. En leuk onderwerp. Ik wilde vragen of jullie niet willen klappen tussendoor, want ik ben nog zo zenuwachtig. Er worden nog veel nerveus. De eerste is vluchteling. Ontheemd. Ver weg. Een vreemd land. Een andere taal. Ander eten. Andere normen. Andere waarden. Je doet je best. Je past je aan. Je leert de taal. Denkend aan je vaderland, waar je moederliefde, familie en vrienden hebt achtergelaten. Soms huil je. Je bijt in je kussen. Je moet stil zijn voor je kind. Vluchtend, ver weg, uit een ander land, dacht je vrij te zijn toen je hier binnenkwam. Maar weer gevangen zit je in het asielzoekerscentrum. Je vraagt je af wanneer je eindelijk vrij zult zijn. Dat is het ene. Het tweede gedicht is ook van De Bloeiende Bloem. De tweede is geheel anders. Dit heb ik gewoon verzonnen, want wij mochten zelf iets verzinnen met fantasiewoorden. En ik heb gewoon een onzingedicht gemaakt. Het heet Slaap. Mijn vader is een harlekijn. Mijn moeder is een tierlantijn. Mijn broer die is een dolle stier. En ik wil lekker slapen hier. Mijn grote zus, een donderus. Mijn neefje is een Lycabus. Mijn zusje is een bonte koe. En ik doe fijn mijn oogjes toe. Mijn nicht, die is een wonderlicht. Mijn oom, die is een wanggedricht. Mijn tante is een meesterlief. En ik ga lekker slapen, lief. Mijn opa is een hoepeloer. Mijn oma is een glascontour. Mijn kind, dat is een vlierenfluiter. Ik ben nu wakker. Ik ga naar buiten. En dan het laatste gedicht. Het laatste gedicht heb ik vorig jaar gemaakt. 20 november. Nee, vorig jaar, sorry. Zondag. Dit heb ik even gestolen, dus dat zeg ik wel vast. Vanmorgen vroeg maar weer opgestaan. Waarom zet ik dat in een gedicht neer? Het is elke dag weer hetzelfde lied. Wat is het voor een dag? En daar gaat het om. In de keuken bij het aanrecht denk ik verwonderd. Ja, je mag elke dag opnieuw beginnen. Dat geeft mij hoop. En vertrouwen in de toekomst. Ik heb zin in deze zondag. Omdat er een culturele dag op de Waterheuvel is. Daar werk ik. Vaak weet ik geen raad met zo'n dag. En loop ik met mijn ziel onder de arm. Maar vandaag is het dus anders. Ik ben benieuwd. Heel erg benieuwd. Dank u wel. Hartstikke goed.